Mr. Julius starts now. Thank you. My name is Julius. I'm the president of Waiting Job and also the mayoral candidate for Nelson Mandela Bay, and I'm the ward candidate for Ward 11. So the reason why I'm here is because of what they create, is the environment they have created, the environment that the city they have ruined, and the environment they have created. Get me got something doing, and that's why I'm here today as a leader. So, kan ik Afrikaans praat? Oké, baie dankie. En dan kan ik Engels praat. Maar als je goed in Engels ziet, asai. Maar niet maar amongst all of these people here, ne? Yeah, we are streaming it live into the world. Yeah, but you interrupting me. You interrupting me. Yang itu what is the environment di mana itu amal kemudian kuli. Right? Nou, amongst al die mensen is ik een van die sterkste leiders hier zo. En toen ik heb hier voor politics, toen maak ik een gemeenschapscentrum op, honderden werken te verskaf. Verstaan, een lockdown, 650.000 planten doen, voor al die schoenen, niemand één van jullie gaat doen dat hier zo niet. En nou wil ik jullie zeggen, nou wat ons aan die geheimen is, nou voel je dat geraakt omdat je dat zien ons te zien zo. Ja, dat is niet wat ik voel je dat geraakt. Maar ik wil jullie zeggen, als ik het zien, om een grote verandering te brengen in die steden. Maar wat die mensen die bij jullie zeggen, die is om bij jullie te zeggen, wat hulle ook al hier gaan doen, hulle gaan lief bij jullie. Wat hulle brengt bij jullie is, sorry, doe dat niet te raken en ik finish. Wat hulle brengt bij jullie is onstabiliteit. Hulle is allemaal kopen één mas. Die kop, die dia, met die PI. Hulle allemaal brengt ons. En why are you interrupt? No, man, why are you? Okay, because you interrupted, his time wasn't up. 30 seconds. So you have 30 seconds to carry on. Thank you. So what your experience, man? Your experience to all listen, your experience instability.